Allee vooruit, we zijn er weer klaar voor. Hè? 26, 27 april, lentekermis. Wat is dat lentekermis? Vlooien maken in huis, nee. Ik maak ze nog op de manier van mijn vader. En jij is geleerd van Vozes in de tijd. Dat is al een heel oud recept. Wat heb je ervoor nodig? Melk, met suiker, laten koken. Snuifje zout niet vergeten, zeker niet vergeten. Sapelure, bloem met water voor dat goed te dikken. 10 eieren, kandijsiropen, kaneel en lekker koeken. Peperkoek lijkt dat zijn. Afgeslapt met warme melk. Wat doen we nu? De melk koken. De sapelure erbij. Dan is dat een platte pap. Dan komt dat erbij. De bloem en water. Dan wordt dat echt dik. En dan die compositie samen erin. En alles in aluminium schuitjes. Allemaal voor de klant, hè. Dus een goed weekend. Een goede kermis. En toi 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 bij Bakker Rumman. Voor iedereen, nee. Salut!